Jongens, vandaag is Leenert de Ridder te gast. En die kennen we natuurlijk allemaal van Mees Kees. Kees, nog een heel klein stukje. Mama kan echt niet verder. Als je ergens bang voor bent, dan moet je dat met kleine stapjes oefenen. Een datum voor de ballonvaart. Ik heb er zo'n zin in. Kun je volgende week woensdag? Gert, nee, dan moet ik mijn moeder helpen in de tuin. Zaterdag dan. Kapper. De woensdag erop. Oeps, ook niet. Ja, en dit is niet de eerste film. Nee. Hoeveel Mees Kees hebben jullie inmiddels al niet gemaakt? Nou, dit is de 5e Mees Kees film. Wauw. En er is een hele televisieserie van 24 afleveringen. En ik heb natuurlijk de rol overgenomen van de vorige Mees Kees. Dus dit is mijn 2e Mees Kees film. Wauw, wat gaaf zeg. Ja, heel tof. Hou jij een beetje van bossenbollen? Heel erg, vooral de chocolade. Oeh. Nou, je hebt sowieso nodig een beetje bloem, boter, eieren, chocola en roze slagroom. Wat we eerst gaan doen is de boter met het water verwarmen. Mm. Dit water ook of in dit pannetje? Doe maar in die. Ja. Oké, ik heb mijn eigen pannetje. Ieder zijn eigen pannetje. En de film heet Mees Kees in de Wolken. Ja, klopt. Mees Kees in de Wolken gaat over dat Mees Kees hoogtevrees heeft. En Mees Kees die krijgt van zijn vriendinnetje, het is nog niet helemaal een kannen en kruiken, krijgt hij een ballonvaart cadeau. Maar hij heeft een mega erge hoogtevrees. Het is angst voor hoogtevrees en het is eigenlijk angst voor de liefde. Het is allemaal, ja, het is heel dubbel. Wanneer ga je eigenlijk met de luchtballon? Ik durf het gewoon niet. Ik durf niet eens te zeggen dat ik het niet durf. Hij kookt. Dan gaan we nu door naar de volgende stap. Namelijk het meel erbij doen. Oké. Alsjeblieft. Alles erbij? Ja. In één keer? Beetje. We zijn ze eigenlijk deeg in een pannetje aan het maken. Grappig, hè? En dan gaan we net zo lang door totdat je geen meel meer ziet. En omdat het deeg nog warm is, is het belangrijk dat je meteen verder gaat. Want we gaan nu 3 eieren erbij doen. Zo. Nou, dan eet je dat er zo doorheen. Hé, hey, en er is een film, er is een serie, er is volgens mij zelfs een quiz. Ja. Hoe verklaar je het succes van Mees Kees? Ik denk dat de grootste kracht is dat eigenlijk wel iedereen de basisschool kent, omdat hij of zij daarop zit. En ja, iedereen wil natuurlijk wel gewoon een meester hebben als Mees Kees en leuke dingen doen op school. Ik heb hier 2 glaasjes en daar zit alvast een spuitzak in. Leuk! Ja. Oh, ik heb altijd al met zo'n spuitzak een keer iets willen doen. Kijk. En alles erin? Ja, we doen alles erin. Nou, wat we gaan doen is, we maken rondjes met het deeg. Zoiets? Meer? Ja, mag nog iets groter. En als er nou zo'n toefje op zit, is het helemaal niet erg. Dan pak je een lepel, maak je hem een beetje nat. Ja. Met de bollenkant druk je hem dan zo plat. Ja, sorry. Dat is echt super. Ik was heel trots op het rondje. Ja. Oh jee. Mijn zak is ontploft. Oh. Het is eigenlijk net een vis. Het is net een vis zo. Inderdaad. Kijk, zoals je ziet, er zit heel veel ruimte tussen. Ja. Want ze gaan zo meteen reizen. Ah, en dan komen ze niet tegen elkaar aan. Precies. Dus, daar gaan we. Wil jij thuis weten hoe lang ze in de oven moeten en hoe hoog? Check eventjes de site, daar staat het hele recept. Doeg! Doeg! Tabé! Nou, dan kunnen wij alvast de chocola gaan smelten. Leuk! Jouw lievelingsonderdeel. Dat onderdeel wacht ik al. Ja. Dit gaan we au bain-marie verhitten. Kijk, ik heb hier al een pannetje met water. We gaan ondertussen ook een beetje roeren. Kijk, je ziet het begint al een beetje te smelten. Nou, de chocola is klaar. En nu even wachten op de soezen. Tada! Wauw. Zo zien ze er dan uit als ze in de oven zijn geweest. En ze zijn nog wel een beetje warm. Ze moeten echt goed afgekoeld zijn voordat we ze gaan vullen. Okay. Dus ik dacht, tussendoor kunnen wij een beetje gaan dansen, want dat kan je ook. Voor de Mees Kees in de Wolken hebben we inderdaad dansles gehad. De wals. Maar wilt u deze dans van mij? Zo, zeker, meneer. Nou, en dan. Leukste is dan om een soort van zo, een beetje zo in de beweging zo, dan kun je steeds zo draaien. Door naar de volgende stap. En wat we gaan doen is, je gaat een gaatje maken met de lepel hier aan de onderkant. Nou, dan ga ik de slagroom erbij pakken. Nou, wat je doet is, je pakt de slagroom, drukt hem erin en je spuit hem vol, niet te vol. Alright, wat we gaan doen, je pakt een mooie bosbol, kijk zo van de deks. Die dip je zo ver als je kunt in de chocola. Wow. Dan zet je hem hier op het schaaltje. Dit is een bosbol. Cool, hè? Oké, mag ik nu ook een doen? Ja, zeker. Kersen gedipt in gele chocola met suikerpareltjes. Wauw.
Tada! Onze bossenbollen zijn klaar. En kijk even hoe mooi ze zijn geworden. Echt te gek. Ja, ga lekker zelf aan de slag. Ik ben heel benieuwd naar die van jullie. Mogen we eens gaan eten? Yes. Okay, nou ben je klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor. Oké. Oh, erg lekker.